Hallo en welkom bij de setup en de speluitleg van het spelletje Candy Hunters. Van Candy Hunters hebben wij een prototype gekregen en wij hebben al een unboxing gedaan en wij gaan nu de regels voor jullie uitleggen. Eerst en vooral de setup, die moet zo zijn. Deze staat ook uitgelegd in het regelboek, dus we zien hier verschillende gekleurde tegels. We hebben een groene, blauwe, rode en gele. Die moeten op die manier liggen en deze spookjes moeten exact op die tegels liggen. Daarnaast worden de andere bouwtegels, of gebouwtegels beter gezegd, naast het speelveld gelegd, als ook de scare tokens. Bij deze versie hebben we ook 3D-geprinte pompoenen gekregen als scare token. Iedere speler neemt de 5 spelersfiches. In dit geval spelen we met 2 spelers, namelijk de paarse speler en de rode speler. De groene speler en de bruine speler die gaan we vandaag niet gebruiken, dus die mogen weer weg. Dan nemen we alle patroonkaarten, we schudden er even mee en elke speler krijgt dan 2 van deze kaarten. Ziezo, nu zijn we klaar om het spelletje te beginnen. Een startspeler wordt gekozen en dan beginnen we eraan. Elke speler die moet 4 acties doen en die moeten op een specifieke volgorde gebeuren. Eerst en vooral wordt er een bouwtegel gelegd, dus een van deze 4 gebouwen nemen we, bijvoorbeeld de rode, en die plaatsen we naast een andere bouwtegel. We mogen dit links of rechts of boven en onder doen, maar niet diagonaal. Dus als ik bijvoorbeeld dit doe, dan is dat een geldige zet. De tweede actie die je moet doen, dat is een spookje bewegen, tot 2 plaatsen. Dus 1, 2. Nu, er zijn wel enkele specifieke gevallen. Laten we veronderstellen dat hier een spelersfiche ligt. Dan moeten we, als het spookje daarop komt, die spelersfiche verplaatsen naar een lege tegel. Dus bijvoorbeeld naar deze tegel of deze tegel, maar ook de tegel van waar het spookje komt, telt mee. Hetzelfde wanneer er al een spookje op een tegel zou staan. Wanneer dit spookje dan beweegt, dan verplaatst dit spookje zich en dat kan wel een effect geven op andere spookjes en andere spelersfiches. De derde stap is het controleren of we een patroon gevormd hebben en daarvoor kijken we naar onze kaarten. Als er een patroon gevormd is, dan moeten we die kaart gewoon bij ons nemen en dan controleren we de tegels. Als er een spelersfiche op ligt, dan neemt de daarbij horende speler die fiche, bijvoorbeeld in dit geval is dat deze, en deze gaat dan gewoon zo bij de voorraad van die speler. En als er een spookje op staat, dan ontvangt die speler een scare token. Die scare tokens, dat zijn minpunten op het einde van het spel. De vierde actie is het plaatsen van een van je spelersfiches op een vrije tegel. Er mag slechts ofwel 1 spook ofwel 1 spelersfiche op 1 tegel liggen. Dus geen 2 spelersfiches, ook geen spookje en een spelersfiche enzovoort. Op die manier gaat het spelletje 6 ronden door. Dus wanneer alle spelersfiches op zijn, wordt er nog 1 ronde gespeeld, zonder natuurlijk de vierde actie, het plaatsen van de spelersfiche, en dan worden de punten geteld. We krijgen 2 punten per gescoorde patroonkaart. We krijgen 2 punten voor elke candykleur, voor elke kleur in een wel bepaalde snoep. Als we bijvoorbeeld 2 groene tegels hebben gescoord, dan krijgen we daarop volgend nog 1 extra punt voor die tegel. En voor elk scare token dat we hebben, krijgen we een minpunt. Ziezo, dit was de setup en de speluitleg van het spelletje Candy Hunters. Bedankt om te kijken.